Ja, in zoverre dat ongeveer de helft van het interessante wat we hier dachten te zien verdwenen was, of niet toegankelijk, hadden graag de gletsjer bekeken als hoofddoel voor dit gebied. En daar kunnen we nu niet bij. En dat is dikke pech. Maar we hadden weer het geluk dat we op het goede gedeelte hadden gereserveerd voor onderdak in de refuge. En dat opzicht hebben we geluk gehad dat we wel naar het park nog toe konden. Want dat was even ook dubieus. Dus voor ongeveer 50% zijn we teleurgesteld, zou ik zeggen.